Hey mensen! Vandaag ga ik jullie mensen met echte superkrachten laten zien. Dus niet van die superhelden die jullie kennen van de films of stripboeken. Gewoon mensen die op deze wereld leven. En geloof me, je zult je verbazen over wat voor mensen hier rondlopen. Liu Tolin is een 70-jarige man uit Maleisië en hij staat bekend om zijn magnetische krachten. De krachten zijn zelfs zo sterk dat hij er wel eens een auto mee vooruit heeft getrokken. En zoals je ziet hoeft hij nooit het bestek op de tafel neer te leggen. Hij kan het gewoon van zijn borstkas afpakken. Maar hoe zou hij nou de wereld kunnen redden met zijn krachten? Geef me je geld! Help, help! Hasta la vista, baby. Michel Lotito is een Franse man die echt letterlijk alles kan eten. Maar dan heb ik het ook echt over alles. Sommige mensen onder ons doen bijvoorbeeld moeilijk over spruitjes. Nou, deze man at fietsen. Dit wat je nu ziet is een lijst van allerlei dingen die hij in zijn leven heeft gegeten. En zijn allergrootste project was dit vliegtuig, die hij binnen 2 jaar helemaal heeft opgesmikkeld. Yummy! Daniel Browning Smith is de meest flexibele man op aarde. Maar dan ook echt heel flexibel. Hij is zelfs zo lenig dat hij zichzelf door een tennisracket kan wurmen. Oh, sorry, ik kan hier echt heel slecht tegen. Ach ja, het is wel leuk voor hem hoor, want door zijn flexibiliteit speelt hij gewoon in Amerikaanse films en series, zoals CSI. Alleen, hoe zou hij de misdaad bestrijden met zijn superkracht? Geef me je geld! Geef me je geld! Hey! Stop daarmee! Flexibel man! Ty Nock slaapt nooit. What the f***? In 1973 begon het allemaal toen hij een nacht niet kon slapen door een griepje. Sindsdien heeft hij nooit meer kunnen slapen. En voor de mensen die niet kunnen rekenen, dat betekent dus dat hij al 42 jaar lang wakker is. Het allergekste van dit verhaal is nog wel dat hij gewoon iedere dag kan werken en dat er niks aan hem mankeert. Maar hoe zou hij de misdaad... Er probeert hier ook iemand niet te slapen, hè? Raj Mohan Nag is een Indiase man die extreem hoge voltages door zijn lichaam kan laten stromen. Op een of andere manier is deze man immuun voor hoge voltages en sterft er niet door. The drill pulls over 2 amps through Mohan's body. Ja, een normaal mens zou al lang dood zijn gegaan door dit, maar ja, hij gaat gewoon lekker door met zijn leventje. Of ja, man. Zeg maar jochie, want het is nog maar een kind. Liam Hoekstra is een jochie die extreem sterk is voor zijn leeftijd. Het komt door een aandoening die je spiermassa vergroot. En hij kan 6 keer zoveel tillen als zijn leeftijdsgenoten. Maar, hoe zou hij de misdaad bestrijden met zijn superspieren? Wim Hof uit Nederland, hey, wordt ook wel The Iceman genoemd. En dat komt omdat onze Wimpy tegen extreem koude situaties kan. Hij kan bijvoorbeeld uren in een bak met ijs gaan zitten zonder dat hij onderkoeld raakt. Terwijl een normaal mens zoals jij en ik allang bewusteloos zouden zijn geraakt. Maar hoe kan het nou dat Wim dit kan? Nou, volgens onderzoekers komt het gewoon door de manier van ademhalen. Zo simpel is het. Alleen, wat zou onze Wim nou met zijn superkrachten voor de wereld kunnen betekenen? Magneetman, bedankt voor de nominatie. Ik ben Wim Hofman en dit is de Ice Bucket Challenge. Doet me niks. Nee. Ik weet niet waarom iedereen zich zo aanstelt, maar... Doe mij helemaal niks, hè.
Ben Underwood is een blinde jongen die toch wel een hele speciale manier heeft gevonden om toch te kunnen zien. Hij past dezelfde techniek toe als vleermuizen. Ben has no guide dog and never uses a white cane. Oké, respect. Dat vind ik echt knap. Hij hoort dus gewoon waar alles staat door deze geluiden te maken. Ja, dat vind ik toch wel echt een superkracht. Maar zou hij er ook als superheld mee door kunnen? Wat denk je dat je aan het doen bent? Ik ben Vleermuisman. I am Batman. Nee, ik ben Vleermuisman. Niet met mijn zollen, hè? Nou, ik zal jou eens... Ja, dit is denk ik wel echt de allervieste uit het rijtje. Ah, oké, die is ook vies. Hoewel, dat is nog niks vergeleken met geen pijnman, oftewel Tim Critland. Op een of andere manier voelt deze man namelijk helemaal geen pijn. En dat wil hij ook heel graag aan de wereld laten zien. I'm actually watching a man push a 10-inch skewer. Ah! Laten we maar snel gaan kijken hoe hij zijn superkracht zou toepassen. Hey. Wat moet je? En nummer 10 is gelukkig helemaal niet vies, maar heel schattig. Kevin Richardson staat namelijk bekend als leeuwenfluisteraar. Hij is bevriend met echte leeuwen. Slowly, slowly, slowly! Dat is toch cute! Ik snap alleen echt niet waarom ze hem niet opeten, maar goed, ja, dat is alleen maar fijn voor hem. En dat waren de 10 mensen met superkrachten. Oh, ik heb trouwens nog leuk nieuws, want ik ben weer begonnen met uploaden op mijn tweede kanaal. Er zijn op dit moment al Truth and Dare video's op te zien. Neem een selfie met 5 verschillende mensen op straat. Selfie! En er komt nog veel meer, zoals fanmail, vlogs en animaties. Oh yeah. Dus abonneer snel op Dylan Hagens 2 voor nog meer video's. En de winnaar van de tekening uit de vorige top 10 is geworden... Teun Kuipers! En wil jij nou deze SpongeBob Bluetooth speaker voor onder de douche winnen? Het werkt echt. Laat dan in je reactie weten wat jij voor een superkracht zou willen hebben. En like deze video. Klik op abonneren om gratis op de hoogte te blijven van mijn nieuwste video's. En bedankt voor het kijken. Later!